In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, vandaag hebben we het over keuzestress. Zult u zeggen, keuzestress? Ja, zowel de consument als wij hebben het ook. Wij hebben ook keuzestress. Wij moeten ook altijd bij de les blijven. Wat moeten we nou kopen en wat moeten we nou niet kopen? Dat is best lastig. Want die markt is constant in beweging. En ik zie zoveel bewegingen. Bijvoorbeeld, om een voorbeeld te noemen, zo'n BMW CS of CSI. Die zijn zo enorm duur geworden de laatste tijd. Maar dat is eigenlijk iets van het laatste jaar. Nou, daar moet ik rekening mee houden. Zowel met de inkoop als met de verkoop. Ook met de verkoop moeten de prijzen natuurlijk aanpassen. Dat begrijpt u wel. Maar u als consument heeft ook keuzestress. Want daarom laten wij de mensen altijd lekker lopen hier. We laten ze lekker lopen. Loop maar rond. Sommige mensen lopen hier uren rond. Omdat ze het niet weten. Maar vaak komt het voort uit de jeugd. Want je krijgt nu de 40ers die kijken naar hele andere auto's als de 60-plussers. Dat is weer een auto, zo'n Ferrari. Dat is weer voor de iets jongere generatie, 365. Een MGA'tje is weer voor de iets oudere generatie, over het algemeen. Hè? Uitzondering dagen later. Eigenlijk 911 is natuurlijk ongelooflijk populair. Maar, 356, we hebben er maar 3 geloof ik. Hier staat een C'tje, daar staat een B'tje en daar staat een pre-A. Ja, dat is de mooiste overigens, vind ik. Maar ja, de meningen verschillen. De generatie van mijn zoon, rond de 40, die vinden een C'tje weer leuk, want die heeft iets meer pk's. Dit is natuurlijk geniaal. Deze kleur is fantastisch. Er zijn er maar 6 van gemaakt. 3500 blijft altijd een icoon. Dit, vooroorlogs. Dan zou je zeggen, vooroorlogs, je sterft uit. Maar dat is niet waar. Want vooroorlogs, als het een beetje sportief is, zijn de mensen heel geïnteresseerd. Maar ze zijn wel geïnteresseerd in een beetje sportief. Daarom keuzestress. Zowel voor u als voor ons. En voor ons is het ook best lastig. Want je praat natuurlijk altijd vaak wel over enorme bedragen. Hè? Het gaat nergens over. Maar het moet allemaal wel kunnen. Kijk, Mustangs zijn heel populair geworden. Hoe komt dat? Nou, dit heeft ook een oorzaak. Ze zijn in Amerika in één keer duur geworden. Zoals de Corvettes ook. In Amerika zijn ze op dit moment enorm duur. Gaan er enorm de lift in. Waarom? De vaders hadden vroeger een Mustang, de opa's hadden een Mustang en de jongeren vinden een Mustang. Iedereen vindt eigenlijk een Mustang mooi. Dat is dan zo'n typische auto die iedereen mooi vindt. De 308 en de 328, dat zijn de laatste klassieke Ferraris, zullen we maar noemen. Een beetje de lijn van de jaren 60 van de Dino. Schieten omhoog in prijs. Vaak is het zo dat ik auto's die ik 5 jaar geleden verkocht heb, dat ik nu meer moet betalen als dat ik toen gekregen heb. Dus wij moeten altijd heel goed met de les blijven. En die klant die weet het ook, die ziet het ook. Omdat alles nu tegenwoordig heel transparant is, kun je gewoon zien wat de auto's opbrengen. Het enige verschil is vaak kwaliteit. En dat is wel belangrijk. Kwaliteit. En dan gewoon een kever. Kijk, hier staat nou zo'n kever. Het is weliswaar een ovaaltje. Helemaal gerestaureerd. Kost tegenwoordig €37.000. Maar heel geliefd. Iedereen weet wat een kever is. De mensen hebben vaak een kever gehad in het verleden. En dan zeggen ze, ja, een kever is mooi. Dan heb ik wat geld, dan wil ik weer een kever. Ja, en een mooie kever te vinden is verdomd lastig. Dat kan ik u vertellen. Kijk, zo'n Rover is nou weer een typisch voorbeeld. Maar ik vind dat hij sterk ondergewaardeerd is. Dit is de laatste echte Engelse auto. Met een mooie V8 erin. Dat is toch een mooie auto? E-Type. E-Type, een van de mooiste auto's ter wereld. E-Type blijft altijd, zowel voor de oudere als voor de jongere generatie. Iedereen vindt een E-Type mooi. En er is ook een heel verschillend publiek wat erin rijdt. Ik heb 40ers, ik heb 30ers in een E-Type en ik heb 60ers in een E-Type. E-Type is mooi. Blijft ook mooi. De glans gaat er nooit vanaf, zeg maar. Tja, Nico. Inderdaad. Keuzes. De een is mooier, de andere is sneller en bij weer een andere haal je jeugdherinneringen naar boven. Gelukkig hoeven we niet per se te kiezen en kunnen we via jou toch van alles blijven genieten.